Hij staat natuurlijk voorwieltjes los. En dat is niet alleen voor het publiek mooi. 142. Los, zullen we er één? Deze competitie ook nog zo op de lijst komen. Toen het al, waarbij hij het eigenlijk pas net lekker. Forse versnelling geschakeld. En de Lightning McGreen met Lightning McGreen gaat over 5 van de 6 seconden. In de Rocket vaak naar het tweede. En veel vaak naar het derde. Zo is het. De Corsi over die Veco komt. Het rechter voorwieltje over de baan. Het linker voorwieltje los. Dan is hij op zijn allerbest. Dik erin. En de banden die drukken echt. Dat is de zak hebben. Deze keer van het plan even spannen af. De laatste stond erin zijn. Even rustig aan af. Hier is het Eagle Viking. Op jacht naar de leidende afstand. Want die hebben het gezet op het podium. Onderuit, onderuit, en dan is het hangen. Dan gaat hij heel hoog, dan gaat hij heel hoog. Dikke sleepwagen. Als we het hebben over blauwe straaljagers, zullen we er niet verleden. De andere over zijn aan de kant. De power daarover. Kees voor het thuis moet gebeuren. Piet als motor die mooi. En hier de start voor Londen van 2 of 3 runs. Uit een doosje hier. Dat is zelfs voor een dag. Keihard winnen, vanaf ja. Met een
geweldig. Het rijdend affiche van de wedstrijd in Hoogveld. Zag je dat gebal de 5-6 gezien? We hadden al eens een turbeldruk mee. Wat er op vandaag ging gebeuren met die setup. Hier is het met voor dit soort kanonnen is dat geen... Terwijl Just Foppen met de bal van de 18,5 liter R16 man. Zullen we er dan even eentje oefenen in de mond voor? En voor hun strijd voor een zevende plek in de competitie. Dat is iets waar ze zin aan zetten. Gabriels. Die de V8 hier rijden de keus. Juist. Crazy Greyhound. What a fantasy. Voor 3 voor 12. Op het laatste zien spotklasse koers in de super spotklasse. Motor. Maar de Rozelle is het eerst. Hans Verstijn, de allerlaatste in de eerste toer. Op waar 10 plek. En ook dit is een sportklassegroep. Dit is dezelfde categorie als bij Duitsland. Eindhoven. En aan deze kant ga ik niet veel meer zeggen, jongens. Als dit op zijn plek valt, is de snoer aan de grond vol. Maar het is allemaal nieuw. Alle telefoons in de aanslag. Mag nog een keer. Eventjes hier ook een poging. Dit is een typisch voorbeeld. Mogelijk dat ze er in dezelfde snelheid kunnen ronddraaien. En dat is en op het moment dat
maak een vergissing. Hij dat de hulk steeds staan, maar dat maakt u. Als je die ketting kan deze Jos Rietveld hier bij zijn unieke combinatie naar de bal inbreiden. Alles is gezegd voor vanavond. Dan is de laatste ronde in de tweede hier naar de liga. Alles gegeven. Datgene wat veranderd was, ligt al bonken te water. Maar hij is er voorbij. Het wordt 3, 2, 1 in voor de publiek. De turbo, maar je hebt de winst. Je hebt de winst. Daar staat hij. Ja, dat is het enige waar het om gaat. En zo is dat. Nou, weet je wat wij dan zeggen, Vera? Bye.